Hoe mooi is het om deze dag te beginnen met de volgende woorden. Heb de Heer uw God lief, met heel uw hart en met heel uw ziel en met heel uw verstand en met heel uw kracht. Dat zegt Jezus in Marcus 12, vers 30. Volgens wetenschappers van het Pew Research Center is 84% van de wereldbevolking aangesloten bij een religie. En zal de wereld tegen 2050 een stuk religieuzer zijn dan nu het geval is. Wie had dat gedacht? Het percentage atheïsten en agnosten loopt terug, terwijl het percentage religieuze mensen toeneemt. Volgens Dr. Justin Barrett van de Universiteit in Oxford hebben kinderen een ingebouwde neiging om in God of in een hoger wezen te geloven. Het geloof in God zou voor kinderen vanzelfsprekend zijn, omdat zij automatisch aannemen dat alles in de wereld met een bepaald doel geschapen is. Volgens Barrett hebben kinderen ook dit geloof als ze hier thuis en op school niet in onderwezen worden. Zelfs als kinderen op een onbewoond eiland zouden worden grootgebracht, zouden ze nog in God geloven. Barrett schrijft: de normale en natuurlijke ontwikkeling van de hersenen van kinderen doet hen neigen tot het geloof in een goddelijke schepping en een intelligent ontwerp hiervan. De evolutietheorie staat hiermee in contrast, schrijft hij, is onnatuurlijk voor het menselijk brein en relatief moeilijk te geloven. Meer dan 95% van de mensheid gelooft dat er een God is. Je bent dus niet alleen. Het is heel natuurlijk om in God te geloven. Maar in God geloven is nog iets anders dan op God vertrouwen. Of nog een stapje verder, jezelf aan Hem toevertrouwen. Geloven in God, hebben we gelezen, doe je namelijk met heel je ziel, met heel je hart en met heel je verstand. Met je verstand geloof je in de waarheid van het bestaan van God. Je houdt het voor waar en je zegt er amen op. Met je hart geloof je in de betrouwbaarheid van God. Je accepteert Gods woord als leidraad voor je bestaan. Met je ziel geloof je met vertrouwen in God. Dat Hij je zal helpen om onder alle omstandigheden staande te blijven. Hé, geloven is zo gek nog niet.